Hallo serpentjes, ik ben Rick van Serpent Gameplay en welkom bij de meest hardcore gaming kak ooit. Vandaag spelen wij een mijnenveger, of zoals het in Afrika heet, voetjes van de vloer. Dat is echt heel cru, diep, gemeen en gemeen. Oké, dan, we gaan mijnenveger spelen. Ik ga het eerst spelen zoals ik het vroeger altijd deed. Ik dacht namelijk vroeger dat dit is hoe je mijnenveger speelt. Ik dacht zeg maar gewoon dat je gewoon overal moest klikken en dat dan zeg maar de getallen gewoon een hoeveelheid punten waren. Nee joh, zo werkt het spel helemaal niet. Ik heb zo lang gedacht dat dat was hoe mijnenveger werkte. En ik dacht ook van, huh? Maar hoe speel je dit spel dan uit? Weet je, gewoon heel veel gokken? Oh, wat kut! Nee, lieve kijkers, ik ga jullie wat heel oprecht vertellen. Dit is niet hoe mijnenveger werkt. Als je het gaat spelen zoals het bedoeld is, is het gewoon een soort nadenkspel. Heb ik toch liever voetje van de vloer, de real life versie. Je klikt? En dan staat hier dus 1 en hier staat 2. Dat betekent dat aan dit blokje grenst 1 bom aan deze 2. Dus hier zit sowieso een bom. Kijk. Dat is eigenlijk het enige wat je weet. Ik klik gewoon even op alle 4 de hoekjes. Kijk wat ik daarmee kan. Godverdomme zeg. Ik had er eentje gevonden. Hé. Hey! Je moet in het begin wel een beetje klikken, anders heb je niks om aan te bouwen. Dus de beste manier om te beginnen is zo met heel veel woede zo. Wie A zegt, moet ook mijnen klikken. Wie A zegt... moet ook een B-diploma hebben. What the fuck? Het geluid van mijnenveger staat best wel hard trouwens. Jongens, die explosiegeluiden. Ik schrik daarvan. Zit eigenlijk altijd een mijn in de hoek? Ja, eigenlijk wel. Wetenschappelijk onderzoek heeft aangetoond dat mijnen pijn doen. Brrr, waarom duurt het ook zo lang? Ik heb verloren. Ik snap het. Poep. Oké, we kunnen wel hier gewoon mee verder bouwen. Of ik klik nog even een paar keer voor de grap. Je moet toch ergens mee verder bouwen, hè? Ja, godverdomme zeg! Jezus! Ik moet een paar van die velden vinden. Want volgens mij kun je niet vanaf hier uitbreiden naar de hele wereld, denk ik. Wat een kak! Oké, dan. Best wel tricky nu al. Want ik heb echt een vierkant. Dat is gewoon niet handig. Hier is een 1. Wat moet ik daar nou mee dan? Dat is een 2. Kijk, dat had ik nodig. Hier heb je allemaal 1. Hier zit sowieso een mijn. Volgens mij gaat het ook schuin, ja. Dus hier kan geen mijn zitten, want hier is ook al een 1. Oké, dan. Dus het kan geen mijn zitten, zei Rick. Dan kan ik ontmijnen. Zo, bam, zit een 2 onder. Nou, hier moet wel een mijn zitten. Want dat is wel de bedoeling, denk ik. Ja, want anders krijgt deze geen 2-2. Zie je? Wat een saai kakspel! Jezus! Hier is de mijn, hier zit de mijn. Wil je in de mijnen zijn? Nee. Oké, dan zit waarschijnlijk hier nog een mijn. Dat is wel heel veel ene. Zo, boom. Deze grens nu al aan 2 mijnen. Dus deze 3 zouden vrij moeten zijn van gebruik. Had ik al gezegd dat ik heel goed ben in dit spel? Dat is namelijk een leugen. Ik ben niet zo goed. Hier zit een mijn. Hier zit een mijn. Waar zitten er nog meer mijnen? Hoe moet ik dat nou weten? Hier zit sowieso geen mijn. Hoppakee. Hier zit ook geen mijn dan. Hier? Hoe krijg je het voor elkaar, Baltinald? Weet niet. Ik zou wel kunnen stellen dat hier een mijn zit. Maar waarom zou je erop klikken? Dat ik niks te doen heb. Daarom. Is het sowieso een mijn? Dit is fucking lang. Er zijn dus mensen met, hoe heet dat, heel veel vrije tijd. En die doen zo pam, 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 pam. En dan hebben ze het gewoon. Maar die hebben geen YouTube kanaal. En die maken geen woordgrap over kinderen die doodgaan in Afrika. Dus, waar kijk je liever naar? Motherfucker. Oké, dan. Wat een spel, hè. Wat een spel. Hier zit er een. Ha. Toch? Ja. Hier zit er een. Als het goed is, grenst deze al zo. Dus dit zou betekenen dat dit een vrij vakje is. Yes! Zit er één naast? Nou, die heeft hij al. Dus dit vakje. Dit vakje. Dit vakje. En dit vakje hebben allemaal geen landmijn. Deze grenst ook aan een vakje. Dus dit is ook een vakje vrij voor gebruik. Oh, die 2. Ja, bam. Zo dan. Klik! Ik vraag me af of er nog kijkers zijn die zich afvragen van... Oeh, zou Rick het redden? Ik zou jullie helpen. Nee, tuurlijk niet. Deze heeft ook al een vakje. Deze 1 is al in verband met die, dus die heeft ook al een vakje. Deze gasten hebben best veel mijnen van me trouwens op. Dus een beetje de vraag welke van de 2 is dat. Hier zit sowieso een mijn.
Heb ik net verzonnen. Hier zit ook een mine, denk ik. Ja, ja. Dat betekent dat hier automatisch geen mine zit. Hier automatisch ook geen mine. En hier is er waarschijnlijk weer een 1, misschien een 2, je weet het niet. Haha! Als hier een 1 zit, dan zit hier geen mine. Dan zit hier geen mijn. Haha! Ik ben de meester van het mijnenveld. Dat valt ik wel mee, maar ik doe ook wel mijn best, weet je wel. Deze grenzen alle drie aan 1. Ja, het zou... Ik zou zeggen daar, maar ik zou het niet risken. Ik zou het niet risken. Ik ben Rick. Ik ben 20 jaar oud. En in bedkamer ben ik stout. Oh yeah, this my shit. Hier is de landmijn. Gewoon, ik hou gewoon van landmijnen, ik weet dat. Ja, ja. Het is best een moeilijk spel, had ik net al gezegd. Deze ding heeft al een landmijn, dus dit is hartstikke vrij voor gebruik. Oké dan. Het duurt zo lang! Waarom heb ik zo'n groot veld ingesteld? Spel. Waarschijnlijk ben ik alleen bang dat als ik de opties ga veranderen, dat dan het hele spel helemaal vervormt. Ik speel ook echt op expert! Ik ben een hoop dingen, maar ik ben geen expert. Oh, ik begin gewoon een nieuw spel. Oh, dit is zo klein. Dat zegt mijn vriendin ook iedere avond. Haha, ik haal mijn leven. Hier staat trouwens porno.txt. Wil je zien wat erin staat? Hier is de onthulling van porno.txt. Omdat je al zo naar deze video kijkt zonder inhoud. Komt die dan, hè? Babysitters zonder baby. Erg inspirerend. Koude pizza's. Waarom heeft die leraar die meisjes een dikke onvoldoende geeft een gigantische penis? Dit zijn gewoon gedachten van mij. En om een of andere reden zijn altijd vrouwen van 20 en dan staat de stelling van Pythagoras op het bord. Dan denk ik van, maar je bent toch 20? Dan doe je, ben je echt laag begaafd. Loodgieters die nooit loodgieten. Mensen zeggen vaak dat porno een verkeerd beeld schept. Dat bedoelen ze als in, dat zeg maar, mannen een onrealistisch beeld krijgen van hoe ze vrouwen moeten behandelen en zo. Maar in porno zie je dan Duitsers met dikke bierbuiken. Die worden afgezogen door meiden die dol zijn op zaad. Nou, dan weet je ook wat er daarin staat, of niet dan? Kan je dit nog uit? Nee, oké dan. Dames en heren, mijnenveger met Rick van Serpent Gameplay. Jongen, daar zit er eentje. Daar zit er ook eentje. Dat betekent automatisch dat er hier geentje zit. Oké dan. Hier zit er ook geentje, want daar zit al één naast. Dan zit hier waarschijnlijk wel... Nee, hier zit eentje al, bam. Oké dan. Rick, ben je er goed in? Ik doe mijn best, kijker. Ik ben al bijna aan het winnen ook, joh. Daar zit er eentje. Daar zit er eentje. Daar zit er eentje. Dat betekent dat er hier geentje zit. Dat betekent dat er hier geentje zit. Oh, ben ik goed. Nou, dan moet er hier wel eentje zitten, denk ik. Hoop ik. Deze moet er 2 aanraken, dus hier zit er ook eentje. Hoe gaat die 3 dan ooit aan zijn 3 komen? Dan zou haast hier er ook wel eentje moeten zitten. Oké dan. Hoe komt die 4 aan zijn 4? Die heeft hij nu, dus daar is er geentje. Oké dan. Heb ik hem misschien... Ta-ta-ta. Rick, waarom trouwens stropdas om? Leuk verhaal. Andere keer. Zo, hé. Kan toch? Nee, ik heb er vandaag eens projectdag voor scheikunde. Wij gaan een maand lang stage lopen. Iedere dag van 9 tot 5 bij een onderzoeksgroep. En ik denk, nou, als ik nou... In ieder geval ook een goede indruk te maken. Maar ik laat in ieder geval een memorabele indruk achter. Die jongen die een stropdas heeft met een periodisch systeem. De elementen erop. En ik wil graag bij een cool onderzoek meedoen. Is het tijd? Nee, het loopt omhoog. Hartstikke mooi. Gokken! Hey! Nee, dat laat ik dat even niet doen. Deze is vrij voor gebruik. Deze 2 moeten we in hebben. Dus daar. Deze 2 heeft er dan ook al 2. Dat betekent dat er hier geen zit. Dat betekent dat er hier wel in zit. En dat betekent dat deze 3 heeft er nu 3, geloof ik. Dus deze is vrij. Deze ook vrij. Ah! Opnieuw spelen, alstublieft. Pam, pam, je moeder. Haha. Oep. Nou, ging er best goed eigenlijk. Oké, spel. Opties. Ik ga voor de medium. Gevorderde man. Dat ben ik. What? Even iets kleiner maken. Zo. Waarom? Wat? Ja, de scène is heel raar, want ik heb als fenster capture mijnenveger ingesteld, dus... Hey, daar is hij. Oké, boom! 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 Alsjeblieft geen bom, dankjewel. La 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 bamba. Ja, als je eenmaal een beetje veel mijnenveger speelt, dan word je wel handig in. Dan weet je van, oké, hier zit heel veel ene bij elkaar. Daar zit een ding, en dan kun je daar een beetje omheen gaan bouwen. Daar zo, een 2'tje, hartstikke gezellig. Daar eentje. Oh, die 3. Oh, hij heeft er geen 3. Oh, wat erg.
Is het er sowieso geentje? Eentje, geentje. Ik blijf dat leuk vinden. Is het er geentje? Is het er ook geentje? Huh, maar hoe komen die vieren dan ooit aan vier dingen? Goeie vraag. Dat weet ik ook nog niet. Haha, this is my shit. Je moet echt niet in de hoekjes klikken, het is echt killing. Oh, wow. Niks aan de hand, denk ik. Dit is echt weer een dieptepunt op Serpent Gameplay. Tik er maar aan, jongens. Ik ben trots op jullie. Oh, ik hou van mijn en Veger. Het woord mijn zit erin. Ik hou van mezelf ook wel soms. Oké, dan. Toen ben ik naar huis gegaan. Dat is van Daniel Arendt, niet van mij. Ik ben niet grappig. Oké, dan. Vrij voor gebruik. Boom. Oké, ja. Je moet daar zo eentje zitten, denk ik. Ja. Want hier zijn we niet. Ja. Ja. Tuurlijk, joh. Tuurlijk, heb je dan ook, zeg maar zo, oh, ik ben ook twee. Ik kan alleen maar hierbij. Oh, dan is het daar. En dan zo daar niet. Haha. Deze twee heeft in principe al raakvak met die. Dus dit vakje. Nee, maar eigenlijk alles daaromheen klikken is gewoon vrij voor gebruik. Ja, dan gaat het opeens snel. Deze dingen moeten allemaal twee contactvlakken hebben. Dus dat moeten deze twee wel zijn. Deze een heeft als een contactvlak. Oké, dan. Deze een heeft ook al een contactvlak. Boom. Ik ben hier zo goed in. Dat ik vind je moet stoppen op je hoogtepunt. Dat doen mensen altijd in hun carrière. Van, oh, straks gaat het fout. En dan, en sommige mensen doen dat niet. Zoals Henny Huisman. Dan ben je eerst zo, oh, vet cool, vet cool. Ah. Dat zeg maar. Dat wil ik dus zeg maar niet. Dus doe ik dit als een baas. Het werkt niet echt mee momenteel. Boep, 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 boep. Contactpunt al gehad. Oh, ben ik goed in het spel. Zo, mam. Pak de camera. Jezus. Yes. daar zit ook een bommetje hoor. Nee, dat klopt niet, want deze heeft nu twee contactpunten. Nee. Open hem maar. Wat zit erin? Oh, nog een één, joh. Goed. Oké, dan. Zo, hé. Hey. Zo, hé. Hey. Zo, ik kan maar één. Zo, lekker dan. Rick, ga je nog stoppen hiermee? Ja, nu, om precies te zijn. Dankjewel voor het kijken voor deze aflevering van pure kokante kak. Leuk dat je het leuk vond misschien. Dankjewel voor het kijken. Ik ga naar school. Want daar is soms woorden. Dankjewel voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je ook dol bent op mijnenveger. Tuurlijk ben je dat niet. Dankjewel voor het kijken. Hadaai. Doei.